En we zijn beide zenuwachtig. Ja, je bent zenuwachtig. Wie was eigenlijk dan meer? Toen was ik bij, nog voordat ik bij 0 was, stoofde de klas uit. Gelukkig maar! Zo'n toneelvoorstelling van zaken. Oh, ik viel er hoor. Ik heb dit gevoel achter, ja. Hey, en na je een nieuwe vlog. Ik wacht je op mijn oud-klasgenoot Thea Kooistra. Theetske, ik wil, nemen ze haar ook wel. Wij zullen op een paard naar oud-leraren van u, Master Gerton en juf Marta. Want op 24 juni hebben wij een reunie van uw basisschool, de wel, met uw klas. En het leek ons heel leuk om, we hebben wat vragen op papier om die te stellen aan uw oud-leraar. Dus wij gaan van de jongen naar 2 en morgen ik nog naar 2. En ik ben heel nieuwsgierig hoe dat ging en wat oude verhalen opheljen. Het is natuurlijk al een heel skoflien. En ik heb wat door de fotoboeken sneupt, dus dan komt ze wel weer en denk van, oh dit, en inderdaad zagen we dat in. Hi, Piefke, hey Chickie. Dus ik ben heel nieuwsgierig hoe dat ging zal, maar het komt vers goed. Dus ik ga aan op struin met Thea en ik neem je met mij, vergeet net te abonneren en te liken. Nou, we zitten in een auto richting Ljout en we gaan eerst naar meester Gerton. En nou ja, dat zit nogal een verhaal achter. Want Wij hebben je net heel lief. Meester Gerton. Nee, helemaal net. Helemaal net eigenlijk. Nee. Maar het is ook echt uw excuses aanbieden. Ja, want net als mij wij hier een meester Chris en die vonden we helemaal geweldig. En toen werden dat niet een keer omgeswitst naar meester Gerton en nou, dat was eigenlijk gewoon een heel leuke meester. Ja, dat lutsen wij net. Nee. Maar van wie uiteindelijk wie het wel gehoord. Ja. Maar ik ben heel benieuwd naar zijn verhaal. Ja. En we zijn beide zenuwachtig. Ja, je bent zenuwachtig. Wie was eigenlijk dan meer? Oh god. Wil je de Tiffany Reed? Nou, nog wel. Nou, we binnen bij Master Gerton. Hallo? Master Gerton. Ja, meester Gerton. En wij hadden wat vragen. Nou, leuk dat jullie er zijn. Ja, nou leuk dat we mochten komen. Welkom in Leeuwarden. Ja, superleuk. Ja. Een tijdje geleden. Oh, dat kan je wel zeggen. Ja. Welk jaar was het? Nou, dat was in 1999. Dat is voor mij dus makkelijk onthouden, want ik denk dat jij ook getrouwd bent. En jullie waren erbij natuurlijk. Ja. Dus, Ja, en wij waren de eerste echte klas. Jullie waren mijn eerste vaste groep inderdaad. Ja. De eerste school ook waar ik een vast contract kreeg. Dus voor mij was het heel bijzonder. Ja. Dus ik heb er ook hele warme herinneringen aan. Ja, daar hebben ze net al een week over gehad. Toch Maar, wel. ja, Nou, zeker. we zaten in de auto hier naartoe en we zeiden van, we hebben toch wel wat gemixte gevoelens. Ja, Maar, ja, grappig is dat. Hè? Ja, ik kijk denk ik op een hele andere manier terug naar jullie. Ja. Hè? Dus ik heb hele mooie herinneringen. Ja. Maar niet het idee gehad dat wij als klas in het begin wat moeten. Want voor ons Jawel, gevoel waren we in het jawel. begin wel een beetje, we wouden graag die meester Chris. Ja. En, Nou ja, precies. Kijk, en dat is denk ik wat ik later pas begreep, zeg maar, wat de reden van een beetje tegengas geweest is. ja. Van een aantal van de klas. Ik hoop ze allemaal te zien tijdens de reunie. Ja. Weet je, voor mij was alles sowieso nieuw. Ja. En daarvoor had ik een jaar invalwerk gedaan. Dat was iedere dag was daar een strijd. Hè? Dus dan moest je elke keer met de orde en met. Dus het was aan de ene kant heel leerzaam. Ja. En aan de andere kant was het heel warm. Hè? Het team was heel erg leuk. Een hele leuke meester en juffen waar ik mee mocht samenwerken. Hele leuke ouders hadden jullie ook. Ja, ben klopt. Ik in het jaar achtergekomen, want toen deden we nog huisbezoeken. Ja. Dat is tegenwoordig ook niet meer. Nee joh, nee. Maar, dus ik heb hele leuke herinneringen. Dat ontdekte ik toen ook, dat er een soort traditie was dat de groep 8 een soort stunt deed. Ja. Ja, klopt. En als het, ik weet niet of jullie dat waren, maar dat de hele gang, de hele school was vol met, of jullie hadden een tent neergezet, waar allemaal ballonnen in Zo'n tunnel, zaten. toch? Een tunnel, ja. Een tunnel. We hadden volgens mij een tunnel, maar dan moest je gebukt doorheen. De hele school moest door die tunnel heen. Ja, naar en, binnen toe. en daar zaten allemaal ballonnen in. Ja. Dat was het. Ja, Dat waren ja, jullie. is het. Oké, Oh, ja. Ja. Ja, grappig. Bingo. Ja. Nee, dus dat weet ik dan nog. Ja. Leuk. Ehm, En we zijn natuurlijk op de trouwerij geweest. ja, precies. Ja. Ja. Ja, heel bijzonder. Ja, weet je, ik was nog, daar hadden we het net over, ik was echt heel jong toen, Ja. 24 jaar oud. Ja. En al trouwen. We kochten toen ons eerste huis in Leeuwarden, dus het was En echt... voor het eerst je eigen klas. en voor het eerst een eigen klas, dus het was een rollercoaster. Ja, Ja. Achteraf dat je denkt van... Moest dat allemaal toen in één keer? ja,
precies. Ja. En best wel naïef misschien, maar kijk, wij zijn in augustus waren wij nog met z'n tweeën, Liesbeth en ik, op vakantie in Frankrijk. En eigenlijk in het tentje hebben we toen met elkaar bedacht van, we kunnen wel trouwen. Ja. Zijn we terug naar Leeuwarden gegaan en hebben we ons hier gemeld bij een co-locatie die we wel mooi vonden. Ja, zo ging het echt. En daar troffen we een vrouw die enorm enthousiast was. Die zei van, heb je al een datum? Nee, nou, dus zei je het boeken bij. En toen hadden we in één keer een datum. En dat was dus 9 december. 9 december, ja, 9/12. Ja. Dus dat was gewoon binnen een half jaar dat wij, vanaf het moment dat we dachten van, we kunnen wel trouwen. Ja. Ik weet wel dat ik het heel bijzonder vond dat we mochten komen. Nou, die een hele quiz. Volgens mij dat jullie eerst vragen aan Liesbeth stelden en daarna vragen aan mij En stelden. of het dan klopt of zo. Ja. Hetzelfde antwoord. Of het dezelfde antwoord. Ja, alles Zoiets. was zo herkenbaar. Oh, En geweldig. bepaalde liedjes die ik dan in de klas met jullie zong, met de gitaar erbij, die zongen jullie daarna nog tijdens de Ja. kerkdienst. Ach, gosh. Ja. Ja. Best leuk dus. Ja. Wij waren. Ja, nee, Ja, dat is best superleuk. leuk. Ja. Iedereen zei ook tegen mij, jeetje, wat heb jij een leuke klas. Jazeker. Ja. Ik heb een hele leuke klas. Ja. Al die jaren Ja. nu. Ja. Ik kan me één keer herinneren dat ik zei van Grietje, je hebt 3 seconden om de klas uit te rennen, dan kom ik achter je aan. Ja. Ik weet niet of jullie dat nog weten, maar dat ik aftelde. De klas was muisstil en Grietje stond eerst zo te kijken. Toen was ik voordat ik bij 0 was, stoof ze de klas uit. Gelukkig maar. Ja. Ja, en echt met zo'n gilletje, weet je wel. Ja, dat was wel... geweldig, geweldig. Ja. Tiffany. Ja, zeggen. Ja, kijk, jij bent ook nog wel weer teruggekomen op school later om met de klasse wat te doen nog. Dramalessen heb ik Precies, ook gegeven. dramalessen. En je Ja. hebt een keer zo'n musical gedaan over volgens mij de De seizoenen. jaargetijden, ja. Ja, precies. Ja, klopt. Ja. Oh, wat Ja, oh. Ja. En is ze dan ook veranderd? Nou, wel en niet. Hè, Ja, dat wel zei en ik toen jullie binnenkwamen. Ik zei van ja, jullie zijn jonge dames geworden. Ja. Ja. Ik zie ook nog steeds wel de Ja. kinderen in jullie, Ja. zeg maar. Ach, wel gelukkig. Ja, ja, ja. Nou, en Thea. En lief. Ja. Heel lief. Ja, ontzettend lief. Nee, ook wel serieus. Hè. Je kon ook goed leren trouwens. Ja, Hè, dat weet ik ook nog wel. ja, dat was toen ook wel zo inderdaad. Ja, en ja, volgens mij vond je het wel eens lastig. Want je wil aan de ene kant wilde je graag je best doen. En aan de andere kant wilde je ook niet de groep, hoe noem je dat? Laten gaan. Ja. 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 Of daar wilde je ook bij horen. Dus dat Ja. nou, dat was wel eens ingewikkeld. Nog steeds herkenbaar. Dus dat is Grappig, ja, hè? dat is Ja. wel leuk. Ja. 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 Ik denk wel dat ik zeg maar ontzettend veel geleerd heb in dat eerste jaar. Ja. Ik kijk zelf terug naar dat jullie waren mijn eerste groep. Dus ik vond dat wel heel bijzonder. Jullie waren op mijn bruiloft aanwezig. Ja. En natuurlijk heb je wel eens een keer gedoe met elkaar, maar dat heb ik nu nog steeds wel met mijn groep eigenlijk. Ja. Wel, ik bedoel, dat hoort er ook bij. Ja. Maar bovenal dat we gewoon heel veel lol ook hebben gehad en heel veel plezier hebben gehad. Ja. Ja. En dat jullie wel hele pure, hele eigen gereide kinderen waren met een soms een hele sterke persoonlijkheid en soms dan die spagaat inderdaad waar je als groep dan elkaar een beetje in positioneerde. Ja. Dat is wel een heel bijzonder jaar is geweest en waar ik heel veel geleerd heb. Dus ik weet niet of ik dat op de kamer zeg, maar ik heb daarna volgens mij ook niet meer stradder gegeven aan andere klassen daarna. Echt een goede leer geweest. Ja, precies. Maar ook omdat dat gewoon helemaal niet werkte. Hè? Nee. Je schoot er helemaal niks meer op. Maar ik Dus, denk achteraf voor ons ook, want we voelden ons gelijk nog steeds schuldig over de Ja. tijd, terwijl het helemaal dus niet zo is. Nee, Maar nee, toch wel totaal niet. achteraf Nee. kun je mensen dus blijkbaar heel moeilijk maken. Ja. Denk je, Precies. het valt mee Ja, achteraf ja. gelukkig. Ja, nou ik ben niet gillend wakker. Nee. Nee, juist niet. En Broekslaude heeft echt wel een, dat klinkt wat klef, maar even zo'n warm plekje in mijn hart, zeg maar. Ja. Hè, Wat mooi, ja. daar ben ik echt een tijdje onderdeel van geweest. Leuk. Nou, fijn, dankjewel voor je tijd. Ja. En nou, wie weet zien we je op reunie. Nou ja, ik heb hem in de agenda staan. Oh, super leuk. Nou, dat voelde start hè? Heel erg. Hij vond het zo leuk. Ik vond het echt leuk. Kijk, ben je het mij zenuwachtig voor? Ja, nee, echt Hele leuke heel gast. leuk. Dus, Ja. en ook gaan we op naar juf Marta in Haas? Dus je mag nog even rieden. En benieuwd wat die nog te vertellen had. Ja. Nou, we zijn in Haas en we worden hier al verwelkomen met hele leuke foto's. Dit is nog een klasfoto uit 93, 94.
En Sjen, Thea en Chits. Echt heel leuk om te zien. En we binnen bij juf Marta. Hoi! Maar je juf is hè? Nee, juf Maarten. Juf Marta. Oh, juf Maarten van vroeger. Dat mij wel, hè? Ja. Dit is gewoon Maarten nou. Gewoon Marta nou. Ja. Nou, in die tijd weet ik al je Fries. Ja. Ja. En in Broekster was weer hartstikke Fries, Ja. maar Ja. het kleuteronderwijs, ik kan ook nog Fries. Ja. Dus ik ben bij nooit Nederlands praten. Ja, soms Nee. een voor een grap of zo. Ja, alles wie in Fries. Alles Ja. weer in Fries. Ja. En toen ik stap in Broekster, toen ging ik naar Ljout. Wow. En dat wil je in het Nederlands. Dat is voor mij wel Nederlands spreken. Ja, dat kunnen wij ook wel. hoor. Ja, wij ook wel begrijpen. Dat is wel heel erg Ja. moeilijk hoor. Omschakelen. Ja, ja, Ja. ja. Oh, dat snap ik Ja. best. Ja. Ja. Oh, en 20 uur bieden wel, dus best. Ja. 20 jaar, goh. Ja. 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 Ik ben in 81 begonnen. Toen dat in 10 dat er heel weinig werk weer. Nou, en ik ben er nog thuis. Maar ik wil eigenlijk wel heel schietend graag uit huis. Ja. Pret er ruzie met mij. En hoe oud ben je toen? Hoe oud ben je toen? Toen ben ik 21. Oh ja. Ja. Dus ik ga echt de wereld om een sollicitatiebrieven voortstuurd en echt zoveel mogelijk voort. En Ja. toen die de rekening in Broekster was, dan denk ik ook echt maar op, krijg dan het. En Maar dan wel. krijg ik Ja. Broekster wat. Ja, dat is Ja. net iets hoors. Verdikken. Nervous. Hoe dan ook. Van mijn eerste salaris heb ik mij fiets gekocht. Oh, geweldig. Want ik op fietsjes kwam. Ja. Ja. Ik vond het prachtig mooi natuurlijk. Ja. En ik ga een heel mooi titel. Ja. Ja. Nou, dat is mooier dan 20 jaar. Nou, toch? Nee. Ja. Leuk. Hey, nou, wij, Thea en ik, hadden nog even contact gehad met de directeur van de basisschool De Wel, hier in Broeksterwaard. Om te vragen van, wij zouden het heel leuk vinden als we even filmpje maken hoe het squalgebouw er nou uitziet, van buiten en van binnen. Nou ja, dus wij reactie afwachten, wij hier eigenlijk vrij vlot een reactie van, nou wat hartstikke leuk en dat mij wil, ik wil even een keer naar squaletier. Dan ben de Bergenvoort, hebben we mooi alle tiert en romte. Dus dat geven ze eraan. En waar kan ik dan beter mee gaan om u te begeleiden dan Zaken Thomas, want die zit nou op die squallen natuurlijk. Dus die zullen eens even chillen hoe de squallen er nou uitziet. En dan kan je die misschien wel een beetje vertellen hoe het er vroeger dan uitzag. Wat verloren is. Ja, maar ik heb wel eens een beetje weg. Maar heel veel bij mij met de klas, die hebben geen bandjes op deze squallen meer. Dus die weten net hoe het eruit ziet. Nee. En men weet ik het alles. Maar waarom maar even zien. Dus wij nemen hem even mee en dan rollen je denk terug uw oude basissquallen De Wel. Om te zien hoe die er nou uitziet. Thea is rek. Wie zullen eens even zien hoe het er nou uitziet? Ja, Ik ben heel benieuwd. Du was nog net bij binnen, Nee, ik denk ben nooit weer binnen geweest. Nee, dus ik ben met Jullie zijn zaken maar- natuurlijk nog wel eens west. Maar nou ja, dit is de vakant. Ik woon in het kindcentrum, hè? Kindcentrum, ja blinder. Vroeger? Ja, alles hoor. Ja, alles zoals. Oh, dit is gewoon helemaal hier. Ja, het is helemaal hier geworden. Dit wie oors gewoon echt een tichtlokaal, hè? En die morgen is toch inschouwen? Ja, dan kist het er nog bij bielhoeken. Dat stukjes herken ik nog wel, het overkappingje. De boeten, oh, dus Ja. dat is je waan ik en de boeten. Ja, dat is nog net zo volle verroren inderdaad. Het heeft altijd ontsjong. Dat wie daar. Dat weer daar. Ja. De kring is nog wel hetzelfde. Ja, het doet nog wat hetzelfde aan. Ja. Past het nog? Past het nog? Zullen we zien? Ja, nou, dan bent toen de meesterzaken. Vertel, wat maken we Wat ervan? maken we hier doen? Let maar goed watje. Yay! Oh, dat is een meester die bij me. Jawel. Ah, superleuk. Nou, en dan werd nou de benopvangers. Dit? Oh, dit is het speellokaal. Oh, Dat is nog steeds speellokaal. dat is nog steeds. Dit is nog gelijk. Zelfs de vlier volgens mij nog net. Oh ja. Ja. En dit? Die boom. De benuzenboom. En die tekening nog. Dat is nog hetzelfde. Ja. Dat wat grappig. Is ja. En volgens mij zitten we op de foto op dit rek toch? Ja. Ja. Die hadden een foto van groep 8 zaken en dan zitten we hier. Ja. Oh, wat leuk. Dit is gewoon hetzelfde. Dit is nog hetzelfde. Dat is wel leuk. Ja. Dit wielt in groep 3 en dit is nou de kinderopvang. ja. Hier zit Ildo, hè? Ja, dit is shit. En waar is nou
groep 3. Hoi! Hoi. Zo, hier is de lerarenkamer. Wie dat toen ook al net zei, ja toch? Oh, om de hoek achterin. Ja, maar wat zit hier dan? Dit weer een klassen, toch? Of wie dit de handenbijt roemte. Handenbijt. Zul je een ingang maken? Ja, dat wie er echt. Het is hier alle even verhoren. Ik ben al een pikken west, dus al wel wat. Nou, de directeur zit daar. Nu ben we bij de. In je wol, toch? Ja, toch? Ja, toch? Dit ben de oude wc's nog. Dat ben u ze wc's, nou ja. Nou gaan we naar de groep 2 van nou en daar zit zaken. Je bent bij volwassenen. Ja, Ja. Een plakje. dit is die plakje. Oh, dit is toch geweldig. Nee, die vlier is nog wel hetzelfde. Vlier is nog voor me echt hetzelfde, ja. Dit zal Lux zien wit net zaken. We hier nog echt een kriekboord heen. Echt, die shirt me jongen heen. Ja, wat is dat? Ja, dat was. Vroeger was een paardstuur, denk ik van een kritische slieper. Ja. En wat is dit ook? Dit is een soort, je wordt het fruit altijd wel wat snijden, zo hè? Een beetje. Oh shit, hier is nou. Dit is vroeger toch echt de. Nee, net. Ik weet. Nee, wil je. Ja? Ik weet het niet meer. Maar wij hier echt altijd een muzieklokaal. En ja, ik Muzieklokaal, ja. Dat is van mij nou de biep worden. Ja. Ja, die. Biep. Denk ik. Ja. Ja. We zeggen wel op het hoes. Dit is mijn favoriete lokaal, want jij mocht wel leuke dingen doen. Dat is nou de biep. En de Ja. zo. Nou, dit is eigenlijk nog wel. Ja, die rieten met naai volgens mij. Blokhuizen, session. Oh, Blokfluitles? wie maakt blokfluitles? Leuk! Ga je met blokfluitles? Nee, Orenmuziek is gewoon muziekinstrumenten. Ja. Dit is groep 4, Even 6. nog volwassenen. Ja. Nou, ben ik meer wat ik wel weer wat te herkennen, hè, die klas. Ja. Van hier. Groep 8. Oh, hier is het gebeurd. Hier is het gebeurd. Meester Gerton. Dat is zongen, dat is 8 en dat is zongen. Is bestaan. Ja, maar dit. Nou, wie is dit? Groep 8. Dit wie bij ons groep 8 klas. Dan hebben we daar achterin visjes van meester Gerton, toch? Hier gebeurt het. Ja. Hier gebeurt het. Ik herinner me voor sowieso hier een tafeltje. Mijn stoel, waar ik heel vaak zie. Ja. En dit is dus nou groep 8. Nee, zongen. Zo'n. Ja, nee, dit wie bij u is dan echt de lerarenkamer. Ja. Een keukentje is er ook. Ja. En dan hier verderop, daar ziet meester Jan. Meester Jan ziet dan nog een keer verder. Ja. Daar wie ziet de directeur. Ja. Daar is nou boeten. Als die komen aan dus, dan is er eigenlijk wel een probleem. Dan is het of straf of dan is het bloed. Want dan Ja. is het of een pleister of dan moest het bij, Ja. bij de directeur komen. En de squalledokter. Oh, die ja. wie echt Nou, maar dat vaak. vond ik net slim. Nee, die weer net slim. Dan moest het huppelen en zo. In het onderbroekje. Voorhuid. Ja. In het onderbroekje. Tjen tellen. Ja. Oh, Als wel machtig, echt joh. zien het je en... Ja, nou zagen dat, hè? Nee, is dat Ja, wel? dat was wat zien, maar ze zitten onder elkaar vast. Oh, echt? Zo. Ik ga de gekker mij, maar... Oh, dat vind ik zelf wel cool. Hè? Dat ding is Nee, uit. dit wil ik niet. Nee. Ja, dat vind ik wel leuk. Volgens mij in wijk, yes, ja. Ik was heel vaak slagbal en dan wie Arjen altijd heel goed. Die slagen altijd helemaal de oer heen. Die meester Jelke in de tuin. Ja, dus ik ben een meester Jelke toen inderdaad. Maar die blauwe werk is weer wel hetzelfde. Ja, hier. Ja. Je ziet nu... Ja, maar dit is niet wie gewoon. Deze ding gewoon van huis. Dit is niet wie Dit gewoon. ben u dus, hè? Nee, ja, kom. Dit maakt even. Even share, dit maakt even. Ik hier zitten. Dat doe je achterin. Ja, en go. Ja. Dus die is Herkent dit nog, dit gevoel achter je? Ja. Ik ben uit haar. En dit is zo makkelijk, ja. Ja, die is echt hetzelfde. En dan stiekem, dus zeg hier altijd hoe de morgen heen is, hè? Hier hoe heen? Ja. Want daar werden mijn oom en tante vroeger. Dan zwaaide ik altijd even stiekem. Super leuk om even met te sharen. Er is wel heel veel verloren. Treft het maar, hè? Zet hem hebben erop. Oké. Ja, we zetten hem maar op. Oh, maar ik echt gewoon die... Dit is heel vol is nog de leak, hè? Ja. Die fietsen naar komen? Ja, Nee, die oranje fiets niet meer net. zo'n badje. Ja. Nou, er is heel veel verloren, maar er is echt nog heel veel de leak. Het zweer kan er nog steeds op. Ik leg alle in af. Machtig. Joejoe. Joejoe. Nou, we hadden even een rondleiding gewoon door de squallen. Heel veel is nog wel gelijk, maar heel veel is verloren. Morgen gaan we nog naar meester Siep en juf Joukje van het interview. En dan zit u tocht qua reunie van de wel er alweer op. En dan ben ik heel benieuwd wat de oren er al van vinden. Ja. Later. Nou, als je samen beginnen te graven in het verleden, zeg maar, of in de squallen, basissquallen tiert, dan
Ja, joh, ik had de boeken erbij en nog wat boeken van juf Marta. Dus ik wil hem toch correct even meenemen in een aantal foto's die ik tjenk aan ben. Nou, dit is mijn het dorpsfeest van jongetje 96, volksspelend. Nou, ik zie de Klaas-Jan, Pieter, Chits, Christian, volgens mij Jenny, denk ik. Weet ik het zeker. Carla, Grietje Leestra, Arjen, Klaas-Jan, Boukje, Gerrit. En dit wie mij een sleepfeestje. Dit is de Moa's. Goedemorgen, daar zijn we weer. Boukje, Gonnie, Carla. Ja, super grappig. 's Avonds voor het slapen gaan, allemaal tanden poetsen en dan met z'n allen slapen. Hier hebben we 4x4 toernooi. Gaan we hele coole shirtjes knipt en beklad. Met de wel erop. En hier ook weer een voetbalwedstrijd. En dit wie op de rommelmerken van Koninginnedijk toen nog. Carla, ik met mijn zusje Ilse. En hier die Arjen, Carla, Thea en ik mij aan een toneelstuk, Koningsjocht. Al je mooi in tenue, in een smink. Dit wie in 99, toen werd ik alweer met mijn feestje. Al je muntjes opplakt. Rock'n'roll band. Nou, het ziet er op het tiert in, hè? En dit weer een squalreisje van juni 1999. Dik Australië jack on, jong. Alder. Nou, Master Jan, Master Siep, meester Jelka. En dit ben ik, nevens mij, dus mijn zusje, gok ik. En dit weer ik weer bij het dorpsfeest. Ziet me ook qua feest. Arjen wil heel graag een foto's. En wat heb je op een holle? Val me iets van mol of zo. En we hier ook nog een optreden bij de aerobic groep inderdaad. Helemaal in gekleurde kleren en een mooi holledoekje op. Linten om mijn hand. Prachtig. Hier heb ik nog een squallenfoto. Barbecue. Was dat even geniaal dan? Dit wie valt me de laatste squallendag. Ja, de laatste squallendag. 6 uur ontbijt. Op het plein. Dat is het plein met Thea en ik krijgt ik weer. Grappig. Ballon opblazen, we weer ieren betierd. En hier een hele grote tunnel maken. Daar komt meester Gertel nog in. Ah, echt superleuk weer dat. Leuke eindstunt. En we hier nog natuurlijk cadeaus en in het speellokaal. We hebben krijgt ik wijs binnen. Hier zie je die tekening ik nog. Die is nog precies een gelijk als dat er nou is. Dus dat is wel grappig. Nou, en ik denk dat dit me toch wat meeste bibelen is. Dit wie even meer op een feestje, maar hier een soort bonte jonne. Ik weet het hier meer wat Grietje en ik die maar we hier een wonprijs, tweede prijs. Drok aan donsje, zwier in de make-up. En dan als afsluiter de squalfoto van groep 8. Nou, we zijn alweer takken aan ons laatste interview van deze reuniereeks. Deze keer een dubbel interview met meester Siep en juf Joutje. Want dat is een koppel. Nou ja, 2 vliegen in 1 klap. Nou, we zijn bij het huis van meester Siep en juf Joutje. 2 in 1, hè? Ja. Ideaal. Nou, ik ben heel benieuwd wat die te vertellen houden is. We beginnen met. Ja. Maar het is wel heel leuk dat je hier bent, want ik heb net door, maar ik heb de meeste herinneringen om je, maar wat het is, weet ik net. Maar dat is gewoon zo. Dat is gewoon zo. Ik ga dan, doe zie altijd wat ik nog van die herinneringen, doe koest ik vrij goed leren. Ja, dat juist weer. Ja. Doe koest vrij goed leren, maar doe eerst wat oren doen. Ja. Doe wist net een studiebal. Nee, doe wist echt, doe zag echt dat sociale contact door wat. En dat wist toe. Nou, dat weet ik nog wat. Ja? Ook wel, ja. Doe eerst daar. Ja. Zo eerst dan daar van mij. En doe die is altijd verschrikkelijk die best. Ja. Doe wist altijd, ik had ik bijvoorbeeld, doe wist wel eens een keer zei van, dan is het tot leren, denk ik. En dan, maar doe wist altijd een heel wat die is die best. Ijverig, ja. Ja, heel ijverig Ja. en altijd heel vrolijk. Soms een beetje verlegen van ken ik dit wel, maar dan weer pakt ze die aan en dan weer het huppelijke, daar is. Toen is altijd een heel, ik heer altijd een hele aardige, die doet altijd verschrikkelijk haar best. En die mag gewoon bezig worden. Ja. En als die bezig is. Een goed uitlijn dan ja. En dan weet met die kleer. En dan hiest het met zinnen of hakers volgens even. En dan wist ik wel, er moest ik wel bevestiging hebben, dan goed hier.
Ja. Nou, dan gaat het echt goed en dan weet het net zin. Het is natuurlijk wel heel bijzonder wat je in mijn klas doet. Ja. Dat je iemand dus mijl hoort, dit zou doen. Want we hier het lijst nooit met gewoond. We zijn van dat dit maakt het nooit met klas mij. Nee, dat is nee. dat doen. Nee. Dus dat is heel bijzonder en dat Ja. gaat wel iets met je met de meidje. Ja. Ja. Want zo doe je nog wel eens even wat beleven. Maar ik besef me ook heel goed, nou pas eigenlijk, Hoe mooi hoe mooi op het hier. En Ja. dan had je gewoon Ja. echt hier de meeste beeld qua, maar al leeft eigenlijk. Ja, we gewoon. zijn En ik dus alles kon al hier echt heel goed bij ja, maken. en gewoon op het werk, maar echt wel het gevoel dat het gewoon goed weer. En, nou ja, sowieso voor mij. En dan groeit het op een gegeven moment de andere kant door. Ja. Maar dacht ik, dit ben wel eens, nou Roots, roots. ja. Niet maar even naar Ja. de stoer. Dus Maar ja, dat doe je maar dus wel, hè? Ja. Van, daar ben ik, de meeste klassen af, dat doet eigenlijk nooit een klasse. Nee. Nee. Je mag dat doen en dat Ja. gaat echt wel wat iets, maar je min maar dus. Ja, dat Ja. denk ik ook wel, want nou ja, Ja. als wel qua daar voorbij komen, Is het altijd dan goed. is het altijd goed. En altijd praten, Ja. verhaal. Ja. en, Ja. Ja. Dus dat is nooit voor het best. En daarom is het ook wel mooi om dit te doen. En het groeit nou stiekem. Nou, maar merk ik hè? wel weer aan een groepsapp van de Ja. reunie. Maar Oh. iedereen, merk je gewoon dat iedereen er ook zin in had. Ja. Dus dat is echt een goed teken. Ja. Hè? Ja. Dat is ook best wel bijzonder. Dan maar als meesters en juffen onder maar echt zo'n goede baan Ja, in, ja. dus blijkbaar. Hè? Ja. Ja. Maar toen we begonnen hier, hè, toen kwamen we gewoon beeldkoren bij je. Ja. Dat is Oh, lekker wauw. hoor. Maar Nou, ik bedoel, zo'n Ja. hecht team is dat Ja. dus best. Maar dat hè? hier wie wel iets van Broeksterwolf. Ja, heel goed. Ja. Ja. En daar hebben we hele goede herinneringen. Ja. Ja. En juf Joutje dan? En nog herinneringen aan u als peuters of net specifiek? Nou, wat ik me nog herinner, dat is van haar, Ja. Ook wel, ja. dat ze heel veel heeft gedaan toen. Ja. Hè? Ja. Tegen die zit maar moeilijk Ja. tussen. En het afscheid weer echt soms was een beetje moeilijk van mij. Misschien later net meer, hè? Maar in het begin wel. Maar en Tiffany, ja, dat kan ik me gewoon herinneren van een heel vrolijke jonge dame. Grappig, heel Heerlijk. Ja. Oh. Ja, het betekent. Maar doe, Steven, die wist het vrolijk, maar doe koest echt zo serieus waren. Ja, ik wil het wel heel erg heel goed, want ik ben gewoon net draai iets fout was. Nee, dat heb ik bedoeld, nog steeds. Nee, Ja. Als je in het spel was, dan wist je ook in het spel, maar de poppenhoek was dan. Dan volgde ik dat ook wel natuurlijk. Ja, het is echt een. Ja, dan weer ze echt, bij mij, dan wist echt heel, ze is er helemaal in. En Het wist toen, volgens mij wist toen in je met de gebeurtenis die daar weer. Dan wist toen helemaal, Ik joeg me van de foto wel 100%. Ja, 100 ben ik er nog. Ja. En de houders van die band, dat zei de stekbrood. Ja, ja. Dat is nou ik met het vankje zat, dat is zo schat, Ja. zei ze dan. Ja, op jocht. Ja, Ja, gewoon Ja. van de horst van hun eigen band, maar ik hier, Ik leefde van de squad band. ja, voor de band. Ja, Dat ja, begint Ja. van mij en Ja, dat straalde Ja. direct van van haar. Rijk Basel worden we, nee, dat komt Nee. net zo Maar wel doe het schelen. maar eens, hè, wees maar in staat om ergens wat mee te doen. Ja. En ik denk dat je dat dan wel goed doet. Nou ja, Ja. ja, iedereen had zijn kwaliteit. Ja. Ja. Ik bedoel, als toen bij zaken zakelijk en ik zoek bij die scène, was toch wel hier dat succes van hoe ik ja. dat kennen. Nee. En wat Tiffany, wat Sjeerd doet, Ja. dat zou ik echt herkennen. Nee. Ja, dit is zijn eigen. Ja. Ja, dat is een ding. Ja. Maar het zit er al hier al wel wat. Ja, grappig. Ja. Ja. Nou, ik wil je hem heel graag heel erg bedanken voor dit Ja, gesprek. Dat is En, al, de groeten even. ja, Ja. je bent En je bent welkom om te komen. Ja. Oh. 24 juni. Ja. Oh. Op de Dus, buik. en mocht je hem net kennen, dan laten we natuurlijk wel, Ja. dan krijg je de link van het filmpje, maar je bent hartstikke welkom in het theater toen om te leuk. Ja. Nou, ben je er nu. Ja, ja. Dankjewel. Ja. Nou, best een mooi interview, hè? Het houdt niet op. Het houdt niet op, echt prachtig. Ja, leuke warme herinnering. En Heel wat een mooi. mooi verhaal. Prachtig. Nou, dit wie eigenlijk uw reunie Maar we tour, nog hè? in, hè? Ja, dit is wel heel Ja, leuk, dit is wel hè? heel leuk. Ja, Nou, wat hebben we een mooie tour, hoor. Ja, Dit is super. weer alleen nogal leuk. Ja, heel Dus warm. nou, ik hoop dat iedereen die dit shirt er echt heel goed van geniet. Vooral uw klasgenoten en de oude meesters en juffen. Ja. Echt prachtig. Ja. En doch dit ook. Nog dit echt. Ja, het is echt heel leuk. Mooi En dan te krijg je echt weer een flashbacks en ja, echt superleuk. Ja. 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 Dit wie dan uw tour van de reunie, langs de meesters en juffen en langs het squallengebouw van de Wel. Het wie echt een te gekke
tour om mij thee te doen. Ja, echt leuk om dit te gaan opbeeld. Dus ja, ik zou zeggen, vond het nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauwtong omheen en via het net de chill app te downloaden voor op die tablet als telefoon. Hey, om naar je chitsvlog. Hey hoi!